Welkom bij de laatste vaststelling van Zwart-Wiet. We hebben zo'n prachtige vaststellingshoorn, maar on al het leuke komt een ein. Ik ben Guido en dit is BizTV. Wat vond je het leukste van BIS? Ik vond de cd-opnames heel erg leuk. Omdat, het is heel erg leuk om cd op te nemen. En dan, omdat maar de hele groep zat dus jongen en zo. En de clipopnames. En en de optredens vind natuurlijk ik heel erg leuk. En het repeteren ik wel. Heel veel is leuk. Ja, alles eigenlijk wel. Ik vond dit jaar dat ik een solo had wel heel erg leuk. Wat voor solo had je dan? Nummer 3. Een beetje een rustig nummer van de dansen. Doen we solo dus? Ja. Eigenlijk alles. En de optredens vond ik heel erg leuk. De Winderik Hulshot Meesken en de clip. Het dansen en het repeteren. Dat is naar je Meesken kennen leest. Want je krijgt heel veel naar je fun. Dat is gewoon heel erg leuk. De clipopnames en de optredens. En je matje, ik ben naar je vroeger. Dus. Ik vind de optredens het leukst. Waarom? Nou, daar heb je zoveel publiek die voor je klapt, zeg maar. Vind ik wel heel leuk. Wat vind je ervan dat het Joert van het last is? Stom, heel erg stom. Waarom vind je dat zo stom dan? Omdat het zo heel gezellig is met z'n allen. Jammer. En waarom is het zo jammer dan? Omdat het heel gezellig weer en heel leuk. Heel erg jammer, want je hebt een hele leuke tijd als Mardost en het is heel erg gezellig altijd. Vind ik heel jammer, want dan zie ik al die kinderen van groep 8 niet meer. Ben er echt leuke momenten die is nooit via te zil? Ik denk wel de voorstellingen en in de tent en het repeteren eigenlijk. Ik denk dat ik het al hier net echt viert. Ja, ook de optredens en de audities, dat was ook altijd wel leuk en spannend of je dan door was, ja of nee. Zo. De audities. Dat was echt heel leuk. En ja, de optredens ik weer. Ja, dat ik maar één zinnetje moet zeggen. En wat is die zin? Och, wat een schattig keppeltje. Het wie hoort de laatste keer dat de band het stik spelen haar. Hoe haal je een bistatoest in overbelibben? Als een heel groot avontuur. Het wie een achtbaan van theater. Zo nou, dan ging het omheen. Het ging even de andere kant uit. We werden kappen, hoe de kap. En, maar het wie een geweldige rit. Ja. Ja, en we zijn uitstapt op een mooi punt. Ja. Ja, vind ik al. In ieder geval geweldig, fantastisch en te gek. Het was het mooiste wat ik ooit heb gedaan, echt waar. Is het stik wurren wat je hem ervan verwachtte hier, hè? Nou, nee. Nee, vind je ervan. Het is echt wat oors worden. Maar dat is, als je een jellie maar iets wurkje, dan kom je altijd ergens oors uit. Ik denk dat je dat net betinken kan. Nee, dat wil helemaal net. Dat wil helemaal net, nee. Je kan wel in TomTom invoeren, de snelweg meiden, maar wij hebben de toeristische route dingen en die is volle leuker. Ja, die is wel heel bijzonder. Binnen er echt momenten die is nooit via de assist? Nou, een hele soort moment denk ik eigenlijk wel. Een heel soort van die versjes dat je niet kan jaren dat die band zo fantastisch jongen dat je niet kan dat kwartje valt. En dan denk ik van, oh ja, die had helemaal de goede rol kregen of die had helemaal de goede solo kregen. Ja, dat is te vol om op te nemen. Michelle? Ja, ik ben elke keer als tweede, hè? Dus ik kan het steeds wel beamen. Ja, wat Maaike zegt. Maar mooiste momenten. Nou ja, dat de kinderen gegroeid zijn. En dat je van iemand niet verwacht dat hij iets kan. En dat hij dat zo ineens laat zien. En dat je kinderen op hun manier de dingen zien proberen. Wat hiest achter al oorsdwaanbollen? Oh. Ja, dat weet Anke. Ja? Ja, Ik ben net als je dat. Nee, dat zijn dingen die.
Nee, daar ben ik nooit zo van. Het giet altijd het giet. Bis is een virus. Ken je hem er nog wel van oorkomen? Nou, ik ben er nooit van oorkomen, hè. Nee, ik heb er als band twee keer een mooie. En eigenlijk zond die tijd ben ik er nooit van oorkomen. Ik heb altijd toch, eigenlijk ben ik mijn opleiding dwanggong, omdat ik toch van, nou, dat bis dat ik ooit een keer dwang. Ja, nee, dus ik ben er nooit van oorkomen. Ik denk ik net dat ik er ooit van oorkomen. En Cheryl? Ze hadden me er al voor gewaarschuwd. En dat was bij de reunie van het vorige. En nou ja, ik heb het gekregen, het virus. En nou, ik ben bang dat het zo blijft. En beter worden, dat gaat niet meer lukken. Nou, ik ga aardig koorts van het beste virus. Ja, nou ja, goed, ja, ik hou er mee op. Dus in die zin zit ik wel mutten, maar ik moet wel even naar kijken. En, maar ja, ik hou wel contact met Bis. Absoluut, ja. Ik ga een stuk scrollen, dus dat vind ik wel heel leuk. Dat is heel vet. En doe dan eigenlijk. Nou ja, ik heb het virus natuurlijk ook al zien. Ja. Tolle, want toen ben ik ooit zelf ik begonnen, hè. Dus het virus zal altijd wel blowen. En nu is het eerst weer oukikken van dit spektakel. Ja. En dat wordt het even. Maar dan kom je er wel weer doorheen. Maar het virus zal altijd wel blowen. Beste feestseizoen alweer van dit jaar. We hebben een prachtige voorstellingshal, maar het is nou oer, het is clear. Als jou de beelden waarom willen zien van zwart-wit, dan kunnen jou een dvd bestellen. Met de hele vaststelling, de afleveringen van Bis TV en leuke extra's. Van maar €10. Bestel ik in op uw website www.bernieplospul.nl. En daar kom hier.